vrienden, beste kameraden, chers amis, chers camarades. Comme le disait Simone de Beauvoir, n'oubliez jamais qu'il suffira d'une crise politique, économique ou religieuse pour que les droits des femmes soient remis en question. Ces droits ne sont jamais acquis. Vous devrez rester vigilante votre vie durant. Aujourd'hui, plus que jamais, nous devons être particulièrement vigilantes. Non seulement ici, dans notre monde occidental, mais partout. Sur tous les continents, nous devons veiller à ce que les droits et les libertés des femmes soient respectés. Car quand les droits des femmes sont ignorés, tous les autres droits fondamentaux sont en danger. Les droits des enfants, le droit à un bel environnement sain, le droit à la protection sociale, le droit à un travail décent, le droit à un salaire correct, le droit à een vie digne. De ideale samenleving van de extreemrechtse populist is een door blanke alfamannen gedomineerd patriarchaat, waarin de rol van de vrouw zich beperkt tot het baren van kinderen en de zorg voor het gezin. Dit gedachtegoed, beste vrienden en kameraden, is jammer genoeg geen marginaal fenomeen. Uit de Pano-reportage waarin de jongens van Schild en Vrienden onder de loep werden gehouden, bleek dat zij zich in forumspots en chatgesprekken bijzonder laatdunkend over vrouwen uitlieten. Maar zij zijn lang niet de enige. Over het hele continent zien we seksisme opduiken in alle lagen en in alle facetten van onze samenleving. In Hongarije bijvoorbeeld wordt op de schoolbanken aan lagere schoolkinderen onderwezen dat mannen en vrouwen niet alleen fysiek, maar ook mentaal en intellectueel verschillen. Maar dichter bij huis hebben wij via een grootschalige enquête vastgesteld dat ook nu nog 1 op 3 vrouwen te werk gesteld in huisarbeid het slachtoffer zijn van seksuele intimidatie en zelfs seksueel geweld. De onderdrukking van vrouwen is blijkbaar een inherent onderdeel van een rechtsconservatief maatschappijmodel waar wij ons stellig moeten tegen verzetten. Wij, gewone mensen, ervaren de crisis. Wij ervaren de sociale crisis, maar wij ervaren ook de klimaatcrisis. En we moeten heel erg waakzaam zijn dat we niet tegen elkaar worden uitgespeeld. Zij die schrik hebben voor het einde van de wereld, komen zeker niet in conflict met zij die schrik hebben voor het einde van de maand. Want de klimaatcrisis... Want de klimaatcrisis is een sociale crisis. Remember, there are no jobs on a dead planet. Cette année, mon organisation La Alimentation et Services fête son centenaire. Nous allons appeler 100 ans de la solidarité. Et c'est ainsi que nous voulons montrer qu'au cours des 100 ans, la tâche principale de syndicat n'a pas changé. C'est vrai que le style et l'approche sont toujours un peu différents. Mais notre objectif est resté le même. Lutter pour une société juste et solidaire, en ayant une attention particulière pour ceux qui ont les difficultés. Tout d'abord au travail, mais aussi dans les autres domaines de la vie. Notre priorité était et sera toujours de faire en sorte que les changements, les évolutions ou les transitions dans la société se fassent d'une manière juste. Nous avons non seulement un rôle important à jouer lorsqu'il s'agit de défendre les intérêts des travailleurs, nous devons aussi nous battre pour mettre fin à l'inégalité croissante et avoir une attention particulière pour tous ces hommes et toutes ces femmes ordinaires qui se sentent de plus en plus frustrés.
We zien de groeiende ongelijkheid, de grote belastingsverminderingen voor bedrijven en multinationals, de uitholling van de sociale zekerheid, tussen haakjes, uw sociale zekerheid. Wij moeten meer betalen voor diesel, meer voor openbaar vervoer, voor scholen en voor vele dagelijkse en noodzakelijke goederen en diensten. Het gevaar is reëel dat mensen afhaken. En eigenlijk ook geen goesting meer hebben om de rug te rechten. En dan gebeurt het dat men zondebokken gaat kiezen. Verwijten maakt aan migranten, aan werklozen, aan vrouwen, aan zieken, aan homoseksuelen. En op basis daarvan de verkeerde politieke keuzes maakt. Maar wij, beste mensen en beste kameraden en vrienden hier op deze zonnige zondagmiddag, nu toch nog eventjes, hè, wij bij Manifesta, wij geven daar een antwoord op. Wij moeten samen blijven zeggen, it's our moral duty to stay optimistic. En wij moeten mensen die ons tonen, aanduiden hoe dit kan. Jean de Vos zei onlangs in een kranteninterview, en Jean was hier gisteren, mensen weten zelf wel wat ze nodig hebben. En wij, vakbondsleiders, hebben de enorme kans om dagelijks met mensen te mogen werken. En frustraties om te buigen in opportuniteiten. Voor elkaar er te zijn op de werkvloer, maar ook in de maatschappij. Om projecten uit te bouwen waar we samen fier mogen op zijn. En om verder te zetten waar onze grootouders hebben voor gestreden. Ons sociaal overleg in de bedrijven en op het sectorale niveau. Onze vakantiedagen, onze sociale zekerheid. Kortom, een meer rechtvaardige en sociale maatschappij. Dat is onze taak om verder uit te bouwen. En, zoals Antonio Guterres, secretaris-generaal van de VN, zegt, power is not given, power is taken. La lucha continua.